Op maar liefst 24 heeg vindt het grote moment plak. Nienke, hier is hij dan. Het allereerste horloge voor jou. Ik wens je er heel veel plezier mee en ik doe hem met liefde om. Het eerste horloge wordt hoe lang al Nienke bunt. Alsjeblieft, van harte. Ben je ook een beetje trots? Ja, zeker weten. Heb je hem al een keertje gezien of geprobeerd? Ja, ik heb hem al een keer proefgedraaid en het ging hartstikke goed. Kun je misschien wat dingetjes noemen die het horloge dan vertelt tegen jou? Nou ja, bijvoorbeeld je moet boodschappen doen. Ja, dat staat op een pictogram. Om Nienke is het al eer begoen. Ze had een verstandelijke behouding en geen besef van tijd. Dat weer vooral lastig voor haar ouders, doet ze op haar zelfsween gier. Nienke bellen ze constant om te vragen naar de tijd. Haar huid, Benbunt, betacht hoe het beeldhorloge. We zijn begonnen met één doelgroep. De mensen zoals Nienke die net kloklezen kennen. En ik sta er gewoon bereid dat zich steeds verder uit. Mensen met syndroom van Asperger, mensen met ADHD, autisten, mensen met een niet aangeboren hersenletsel. Ja, de groep wordt steeds groter. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. En ja, je ziet dat je het leven van mensen verhoort. Wat ik zo aandoenlijk vind van deze uitvinding is dat Nienke Bunt haar vader de hele tijd dingen vroeg. En dat haar vader daar de hele tijd antwoord op gaf, maar tegelijkertijd nadacht. Hoe komt het nou dat ze dat vraagt en hoe zou ik op een betere manier kunnen zorgen dat ze zelf uit de voeten kan. En dat vind ik prachtig. Het beeldhorloge wordt tot nog zwaarverzekerde de Friesland vergoede. De verwachting is dat er de komende jaren 10.000 beeldhorloges verkocht worden zullen. Zwaarginstelling Talent had al een paar honderd besteld. En ik vanuit België, Zweden en Canada is er belangstelling.